Een paar keer per jaar komt het ook in Nederland voor. Een grote hoeveelheid stof uit de Sahara in de lucht. Hoe zit dat? Meteoroloog Raymond Klaassen legt het uit. Ja, Sahara-stof, de naam zegt het al, komt vanuit de Sahara. Daar waait het soms ook wel eens heel hard, waardoor stof in de atmosfeer komt en door verticale bewegingen ook hoog in de atmosfeer kan komen. En dan kan het met een zuidelijke stroming helemaal richting Europa worden getransporteerd en dus ook richting Nederland. Maar waar wij het meestal mee merken is op het moment dat er ook regen valt. Want dan komt het stof met de regen mee naar beneden. En dat kan er bijvoorbeeld voor zorgen dat je tuinmeubelen of je auto helemaal vies worden. Omdat er allemaal van die spikkels opkomen van het Sahara-stof. Veel extra schoonmaken dus. Al heeft Sahara-stof in de lucht ook zo zijn voordelen. Nou, fotografen die kunnen wel eens heel blij zijn met Sahara-stof. Want het is zo dat als er veel Sahara-stof in de atmosfeer aanwezig is, de zonsondergang of de zonsopkomst vaak veel roder van kleur is. En dat komt ja, eigenlijk direct door het stof dat aanwezig is. Dat heeft van zichzelf al een beetje een rood kleurtje. Nou, dat helpt al een klein beetje mee. Maar de belangrijkste reden is eigenlijk dat heel veel kleur uit het lichtspectrum wordt gefilterd als het ware. En de rode kleuren die worden door het stof wel doorgelaten. En daardoor is zo'n zonsondergang vaak heel rood. Zeker als er mooie sluierbewolking aanwezig is, kan dat er prachtig uitzien. En dat is natuurlijk heel fotogeniek.